Dankzij de actie Meer Bomen Nu krijgen meer dan 1 miljoen bomen een tweede kans. Zaailingen die moeten wijken worden uit de grond gehaald en op een andere plek weer geplant. Ook in Venray, in bosgebied Boshuizen, wordt deze actie uitgevoerd. We zijn hier vandaag boompjes die de gemeente hier heeft staan, eruit aan het halen. Een aantal jaar geleden is dit stuifzandrelict is hersteld. Omdat in dit gebied wil de gemeente een afwisselende vorm hebben met soms bos, soms open vlaktes. Maar ja, dit ging weer volgroeien. En de gemeente was bezig om dat uit te steken. Maar ja, dat is jammer van de boompjes. En met de Meer Bomen Nu actie we gaan ze boompjes herplanten van de ene plaats waar ze ongewend zijn naar een nieuwe plaats. De actie is georganiseerd door Urgenda en Meer Groen en Caring Farmers. En via daar werd ik vorig jaar bij het project kwam ik tegen. Toen wou ik graag meehelpen, maar vanwege corona waren toen de locatie waar ik me had aangemeld ging niet door. En toen liep ik wat rond in het bos in de buurt. Toen dacht ik, hier staat van alles. Waarom bel ik de gemeente niet gewoon? Dus ik heb de gemeente gebeld en ze zeiden van dit stuk, daar wouden we toch wel bij halen. Je mag proberen om kijken of dat deze boompjes hier een tweede kans kunnen krijgen ergens anders. Hoe gaat dat precies werken? Waar gaan de bomen heen? Deze boompjes worden vandaag hier uitgestoken door vrijwilligers. En dan wordt door een plantlocatie, die kan ze of hier direct ophalen. Dan een gedeelte vandaag gaat direct naar een plantlocatie in de buurt. En de rest die gaat naar een hub waar ze tijdelijk worden bewaard. Zodat een andere plantlocatie die het vandaag niet kan ophalen, daar kan afhalen. Ja, gaan die bomen dan naar bosgebieden of kunnen particulieren ook bomen krijgen? Of hoe werkt dat? Je kan verschillende. Je kan aanmelden voor zo'n gebied. Afgelopen zomer was dat gedaan en binnen 4 dagen ongeveer waren er al meer dan 1 miljoen aangevraagd. Dus het vragen is absoluut niet het probleem. Het probleem is om eruit te halen. En die gaan naar verschillende plaatsjes. Naar mensen die een stuk land hebben waarbij ze wat meer bomen willen neerzetten. Of bij iemand in de tuin. Maar ook bij een boer die langs de randen van een akker heggen wil neerzetten. Om op die manier toch iets meer biodiversiteit en ander leven daar in de buurt te krijgen. Heel veel verschillende soorten plekken waar dat naartoe gaat. Op de website van Meer Bomen Nu is meer informatie te vinden over dit initiatief.